een grappig feitje net gehoord van de gids. Je ziet hier echt die puntige berg voor mij. Ja, overheen zou springen, dan kom je het Stuartal terecht. Dat is Stuart Gletscher. Goedemorgen namens Wintersport Live, hier een bericht. We gaan op weg vandaag voor jullie naar Oostenrijk, naar Sulden en Obergurgel. Zelf nog nooit geweest en deze keer ben ik niet alleen. Ben samen met Richard, die is echt lekker aan het rijden. En we moeten nog zo, wat is het, 735 kilometer. We hopen ergens aan te komen, zo rond 4 uur, half 5 bij het hotel. Even lekker inchecken en even de boel verkennen. En morgenochtend gaan we op pad. Even een updateje vanuit onze kant. Want Richard zegt net, kijk eens. En kijk eens jongens in de verte. Het zonnetje lacht ons zo tegemoet. De eerste bergen doen we op. En met witte toppen ook nog. Groen in de dalen. Het voorjaar is hier beneden. Maar daarboven is het nog volop winter. Ja, we zijn eindelijk gearriveerd. Na een reis van, nou, wat was het? 10,5. Eigenlijk best wel een goede reis. Super. Maar kijk eens even achter ons. Hey, hoppatee. Even zo. Pieseboelie is al bezig daar, verderop. Ik weet niet of die zichtbaar is, maar hier zo is dus genoeg sneeuw. En het sneeuwt. En het sneeuwt. En we gaan nog even inchecken in het hotel. Hier zo achter ons. Ja, een wijnhotel. Niet heel verkeerd. Oh, dit is een wc'tje. Waar was die badkamer dan? Ik zal toch ook wel een badkamer hebben. Badkamer, ja. Oh, kijk dan jongens. Nee, dat meen je niet, joh. Oh, kijk dan. Ik kan douchen. Nou, ik kan douchen en ik kan bijna naar buiten kijken. Zo. Onderdoekje. Wow. Onderdoekje. Super cool. Ja, dat is wel een mooi uitzicht inderdaad. Dit is wel echt mooi, ja. Heel gaaf. Kijk eens, prachtige ruimtes. De skiruimte. Met een lokker. Die hoort bij je kamernummer. Nou, volgens mij kun je jezelf dan zelf weer verstoppen. Dat moet helemaal goed komen. Prachtig hier. Kijk, daar in de verte. Komen ze naar beneden. Hoppie. Helemaal toe. Nee, helemaal goed. Hoeven we niet weg. Helemaal tot daar. Nou, daar is het hotel. Daarachter. Oh, heerlijk. Even een frisse avondwandeling. Nou, tijdens onze avondwandeling zijn we even gaan kijken waar we morgen moeten verzamelen. Bij de Hohe Moedbaan. Oh, kijk eens. We hebben het al mooi voor ons geprepareerd. Komt dus een piste helemaal van boven naar beneden hier naar het dorp toe. Dat is ideaal. Ik loop nu overigens op de sneeuw en ik zak wel weg. Dus het is nu al een beetje zacht. Hopelijk wordt dat nog beter de aankomende dagen. Ik weet niet of het goed te zien is. Het ziet er in ieder geval fantastisch uit hier. Goedemorgen. Het is een lekkere frisse ochtend. En als ik dan nu even de andere kant op kijk, dan zie je daar al iets van een mager zonnetje. De verte zie je de gommetjes al omhoog gaan. En wij gaan in ieder geval straks langs deze bergkam de boel verkennen. Alleen wij beginnen aan die kant, waar die gondel gaat. Oh, en dat is zeg maar het verbindingsliftje. Dat had ik gisteren nog niet eens gezien, want gisteravond was het te donker. Maar je kan dus vanaf het gebied van daar helemaal met het verbindingsliftje deze kant op komen. Het is helaas niet aan één stuk aangesloten. Maar goed, dat geeft ook wel weer mooie uitzichten denk ik straks. Zoals jullie zien schijnt de zon prachtig op die bergkam verderop. Daar gaan we in ieder geval zo meteen naartoe lopen. Gaan verzamelen en dan gaan we met de gids omhoog. En laten we jullie alle mooie plekjes zien. Ik hoorde net gezegd, ik moet Richard ophalen. Maar kijk wat ik op de gang tegenkom. Just in time, here we go. Oké, we gaan. Nou, even onze spullen halen beneden. Zeker. Even kijken of alle spullen nog in de lokker liggen. En hij is open. En zo te zien ligt alles er nog in. Nou, hartstikke goed. We gaan inpakken. Daar is. Ja, zonnetje. Zonnetje. Mooie witte bergen, jongens. Hey. Tjoe, jongen. Lekker luchtje erbij. Ja. Nou. Ja, heb je lekker luchtje opgedaan? Ja, dat ook. Dat is zeker. Het zou. Nou, dat is altijd fijn voor de mensen. Straks bij jou in de gondel. Maar het ziet er fantastisch uit, joh. Wauw. Mooi. Voor skiën kan je nooit te vroeg zijn. Maar blijkbaar wel. Het is nog niet open. Alles hangt nog stil en toch komen ze er naar beneden. Nou ja, dat is misschien wel personeel. Oeh, skipassen zijn gehaald. Zoeken nu nog even onze gids. Moet die ergens zijn? Nummer 9. Richard is zich wat zoeken. Wat vindt hem nog niet? Kijk wat gaat lukken.
Nou, zoek de Gijs wat vinden. We hebben gevonden Norbert. Ja, Norbert is onze ski guide voor vandaag. Gezellig, jongens. Ja, ja. Mooi lipje. Nou, we gaan er hier in. Ja, als je de verte kijkt, door die berg omheen, daar is de Italiaanse grens. Dus als we daar even overheen lopen, Ries, even eroverheen, jongens. Dan moet je even je Italiaans oefenen. Si. Si, buongiorno. We zijn van Wintersport Live. Oh nee, Nikiamo Wintersport Live, zoiets. Kijk, als je die kant op kijkt, naar die bergkam in de verte, je ziet het ook al omdat het een beetje bruin en rotsachtig is. Maar aan die kant hebben ze dus echt totaal geen pistes. Het is gewoon te stijl. Wat ze natuurlijk wel doen is dat je hebt natuurlijk de skitours. Die altijd weer een route naar boven vinden. En gelukkig ook wel weer naar beneden. Maar wij blijven voorlopig eventjes hier. Alles geprepareerd. Ja, met een prachtig weidsuitzicht. Ja, we zitten in de Wurmkogel Eind. En die gaat dus hier zo naar boven. We kunnen voor mij hier naar beneden of hier naar beneden. In ieder geval moeten we dat liftje hier rechts pakken. Daar in de verte zie je de top. En daar gaan we naartoe. Dus wat denk je, hoe lang doen we hier over? 20 minuutjes denk ik. Met 20 minuutjes? Ja, met timer. Dus, Oké. Nou, ja, ga jij met timer? Ik time, ja. Ja, dat is goed. Ik denk dat we er 25 minuten over doen. Oké. Ja, nou we gaan het zien. En zo staan we bij de ingang van de Wurmkogel 2. En dan gaan we naar boven. Oké, jongens, we zitten in de Wurmkogel 2. Ja. En we gaan nu naar de top. We zitten. Nou, daar had ik het net over. Hallo Norbert. Hallo. Hier is Norbert. Ja, ik hoor hier. Ja, ik hoor hier. Ik zit in de Dutch Arjen. Prachtig uitzicht. We have the best day today. Yeah, we have the best day. Een grappig feitje net gehoord van de gids. Je ziet hier echt die puntige berg. Voor mij. Overheen zo springen, dan kom je het Stuart-tand weg. Dat is Stuart Gletscher. En nou ja, als je die kant op gaan kijken, ja, valt net buiten beeld. Maar in ieder geval, daar is het dal waar Zulder ligt. En uit van het dal is dan weer de Leppermoor Gletscher. Dus allemaal hoge punten hier. Kom op zeg. Hoe mooi wil je het hebben? Prachtig! Dat is het. That's the view for Dolomites, ja? Yeah? Yes. Nou, jullie horen het. Norbert, wees het al aan. Achterin en in de verte zie je al de kammen van de Dolomieten. En daar is de Italian border somewhere. Pieter, that ridge. That ridge? Ja. Yeah. Zo, dus deze rand gewoon. Nou, daar is Italië, joh. Bizar hoe dichtbij we zijn. We zijn boven bij het, hoe heet het? Het Stark Hospital. Ja, natuurlijk. Kijk, hoe lang we nou gaan? Ja, we zaten allebei fout, hè? Ja? 11 minuten. Ja. Oh. Ja. Nou, wij boorden waarschijnlijk gewoon veel te snel. En, maar Richard vertelde net, Richard heeft net even 2 colaatjes besteld. Hartstikke lekker. Kostte dat? 11 euro. 11 euro. Dus als je hier naartoe gaat, het is echt prachtig. Zeker. Maar zeker de moed hard. Maar neem in ieder geval even je portemonnee. Kijk, we gaan zo meteen hier naar beneden, Ries, toch? Ja, dat klopt. Ja, inderdaad. Ja, we staan nu momenteel op een van de hoogste punten van het gebied. Hoe hoog zitten we dan? 3082 meter. 3082, ja, oké. Okay. We kwamen vanaf uit het dal vanuit 1930. 1930, ja. Door diverse lichtjes gepakt te hebben, zijn we nu bij een van de hoogste punten van Oberwurmkogel. Ja, dus dan gaan we zo meteen hier zo... Ja, we gaan hier straks, even kijken, daar zo. We slingen dus lang zo naar beneden, hè? Klopt inderdaad, helemaal, ja. Oh, oké. Okay. En als we dan in het dal, of tenminste op het middenstation zijn, dan zullen we uiteindelijk een oversteek maken naar een museum. Bij de, ja, dat hadden we gezegd inderdaad, een motormuseum. Een motormuseum, ja. Een aanrader volgens velen. Top Mountain Motorcycling Museum heet het. Oké. Okay. Dus ik ben heel benieuwd. Dus nog heel even en dan gaan we de afdaling inzetten en op weg daar naartoe. Zo, Ries, waar zijn we? Ja, we zijn bij een van de highlights van Oberwurmkogel. En dat we staan is? In het museum, het Motor- en Automuseum. En zoals jullie kunnen zien, staat genoeg. Er staat van oud naar nieuw. Kijk, dit is wel echt al ongevoerd. Dit is een beetje... Van dingen die wij zelf nog kennen. Dit is 76 poegjes of zo. Dit is denk ik dan voor degene die voor opa en oma. Of ouder. Ja, en hier zie je echt van die school racebar, ik zou zeggen. Dat ziet er grappig uit. Speedway racebar. Wat een verzameling, hoor. En daar staat er nog.
zijn dus in het motormuseum geweest? Nou, het is echt bizar veel motoren. En brommers. Maar ook wel auto's. Van alles en nog wat eigenlijk. Yes. Dus ja, als daar je interessegebied ligt, dan moet je zeker hier langskomen en eens gaan kijken. Echt de moeite waard. Echt de moeite waard. Zeker. Ja, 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 ja. Zo, waar zitten we nou? We gingen naar de... Hoe heet die nou? Top Mountain. Ja, Mountain Cross Point. Net uit de Mountain Cross Museum. Ja. Dan gaan we lekker omhoog. Kommetje in. En dan gaan we langzaam gewoon weer terug richting waar we vandaan kwamen, denk ik, hè? Zeker, ja. Ja. Nog een paar afdalingjes. We hebben zo meteen nog een liftje voor de boeg. Ja. De oversteek weer van de ene naar de andere kant. Mm-hmm. Oberkirchhol staat uit zeg maar twee dalskiliften. Waarvan er één aan de ene kant van het dorp en de andere aan de andere kant van het dorp. Met een afstand van 3,6 kilometer die dus overbrugd moet worden. En dat duurt? En die duurt 15 minuten. 15 minuutjes. En daar gaan wij nu zometeen naartoe op weg. Ja. Naar die overbrugging van 15 minuten en 3,6 kilometer. Helemaal goed. Be calling me royalty.